Hier, in de bosken bij Dalfsen, ben het Gert-Jan Verbeek. Het huis is heel gebouwd door de voormalig Twents bokskampioen zelfs. Kom maar, dan gaan we even naar het bos. Na zijn ontslag bij VfL Bochum besteegt hij een soort tiert van zijn gezin. De karaktertrainer is verloren in een echte familieman. Ja, mogen we niet stilstaan? Oh, je bent je speekheid. Ja. Hier, kijk eens. Hey. Het is natuurlijk een famke, maar herkennen je hem er een beetje van Gert-Jan Verbeek in? Nou, het is wel een echte, wat zou ik zeggen? Al na 2,5, 3 maanden wou ze op de benen staan, dus echt kracht in de benen. En, ja, in die zin hebben wij niet het idee dat het de balletdanseres wordt, maar dat eerder een gewichthefter of zo. Dat zit er wel in. Het is al haast werd Cyril dat Verbeek haar trainer weer van Heerenveen. En mij succes. Fjouwer is hij trainer van de sportclub en Elsier helpt hij Europees voetbal. Gert-Jan, wij willen jou heel hartelijk bedanken voor alles wat jij voor ons hebt gedaan. Voor hoe jij je hebt ingespannen voor onze club. Ik al wen het Verbeek net meer in Friesland en komt hij volle minder bij Heerenveen als in het verliezen. De club bloot voor altijd niet zijn DNA zitten. Dat Heerenveen nou zo goed presteert, docht hem goed. Met Piri natuurlijk als centrale verdediger. Nou, Sinelli bloeit helemaal op nu Sam Larsen weg is. En misschien heeft dat wel met elkaar te maken. Het is heel avontuurlijk, het is heel aanvallend. Dat is wel dat ik denk van nou in de restverdediging oppassen geblazen. Want ook daarin zijn ze verleden jaar doorgeslagen, vind ik. Daardoor ook op een gegeven moment toch wel een hoop wedstrijden gehad waarin ze de bovenliggende partij waren. Maar toch de deksel op de neus. En ja, je ziet het vaak aan het begin van de competitie dat alle ploegen aanvallend willen voetballen, attractief willen voetballen, druk naar voren, et cetera, et cetera. En op een gegeven moment gaat het toch om het resultaat en moeten ploegen zich veiliger spelen, geven minder ruimte weg. Ja, dan is de vraag of het dan nog kan om zo open te spelen. Want dan krijg je toch vaak in de omschakeling en op de counter krijg je doelpunten tegen. Ja, en dan wordt het een hard gelach. Verbeek wil in elk geval nog 3 jaar als haartrainer op het veld staan. In Nederland of was nog een buitenlands avontuur. En daarna een bestuursfunctie. Bij misschien wel Heerenveen. Het is natuurlijk wel zo dat Heerenveen mij nog steeds wat doet. En dat het nog steeds een club is die ik een warm hart toedraag. En hoop dat het goed gaat met die club. Kom maar, dan gaan we lekker slapen, want je wordt moe. Hè? Zo even de buitenlucht, daar word je moe van. Ja, kom maar.